De zijskoppige bemanning waard op 24 juli 1941 op weg naar het Duitse Emden op de bodem toch de Luftwaffe uitschakelen. Lange tijd is onduidelijk wat er in het vliegtuig zitten. Dat verhoor het wanneer de stichting Missing Airmen Memorial Foundation archiefonderzoek docht. En zo werden uiteindelijk de namen van de 6 bemanningsleden bekend. We hebben uiteindelijk gewoon door archiefonderzoek en heel veel bronnen met elkaar te combineren, hebben we onomstotelijk het bewijs kunnen leveren. En waardoor het zo lang geduurd heeft, is dat we volgens dat onderzoeksrapport, wat wij samen met de Koninklijke Luchtmacht samengesteld hebben, dat moest door allerlei Engelse ambtelijke kanalen heen geduwd worden. Tot er nou 2 grafstenen binnen, met de namen van de bemanningsleden, doch de nijbesteden een soort. Maar de oorlogservarings zullen likwijls neer verdwijnen. I lost family from bombs in Hull. My wife, she had a roof blown off a house and she was laid in bed when she was only 2. And so you know, the war is still alive. Very alive in all our families. Het verlies van een familielid is groot en zorgt betiert nek voor trauma's. I think when he died, our grandmother particularly was distraught. Yeah. She was inconsolable, and I think it coloured really the rest of her life. Yeah. I don't think she ever really forgot, and although obviously he was listed as missing in action, I don't think she ever really believed, almost that he was dead.